Het liep het op een naïe stunt, maar ze hadden rekken met een slimste scenario. Het vlot van de Sterkeyerkefjouwer is verdwongen. Jaren is er werken om het vlot en dit jaar wie het vlot eindelijk klaar om het wetter in te gaan. Maar nou is hij dus wij. Verliezen weken leien nog in de Ljouwerterhaven, de Hemrik, maar van de morgen net meer. Bij mij in de studio is Wilfred de Jong van de Sterkeyerke. Goedemiddag. Goedemiddag. Je kwam van de morgen om bij de jachthaven en doe. Ja, we zouden werkzaamheden verrichten om een beetje winterklaar te maken, noem ik het maar. Het gaat in opslag in de winter om in het voorjaar weer met jongeren te gaan varen op de Waddenzee. En toen we daar kwamen vanmorgen was er een kaal plek, leeg. Dan denk je eerst dat je gek binnen. En dan ga je een beetje rondkijken en op een gegeven moment besef je van hij is weg. Hij is verdwenen. Gestolen, zeg het maar. Ik weet het niet. Omschreeuw het vlot is. Wat voor vlot is het correct? Want ja, ik denk net dat je zomaar dit in de achterbak deel lezen. Nou, nee, dat gaat niet lukken. Dat ding weegt alleen al 20 ton. Hij is bijna 15 meter lang, 14,95, 6,75 meter breed. Zeer opvallend, grote masten erop, knaloranje. Het is niet iets wat je even wegneemt en ergens achter je huis neerlegt en dat niet meer opvalt. Het is niet een simpel bootje, het is een opvallend ding. Dus je kunt het niet zomaar stelen. Nee, want als je er dan maar te varen gaat, dan valt het vanzelfs ik op. Dat moet zo zijn. Ik heb ook al bericht gehad van iemand, die heeft hem zien varen. Die heeft hem afgelopen dinsdag door Warga zien gaan, richting Grauw. Dat betekent dus dat hij afgelopen dinsdag waarschijnlijk al gestolen is, noem ik het maar. Ja. En even voor waar het je net bekend mee is, wat is het verhaal van dit vlot? Het verhaal van dit vlot, dit is de vierde. Hè. We zijn in 1974 begonnen met de eerste. Dit is de vierde, die hebben we vorig jaar gebouwd. En de bedoeling van dit vlot is dat wij als 70ers, want dat zijn we inmiddels als Jerkes, dat we dit vlot, het stokje daarvan overdragen aan jongeren. En dan met name jongeren milieubewust maken, dus hun enthousiast maken voor het milieu. Met name de microplastics. Het plastic is in het algemeen een groot probleem. En met name de microplastics is natuurlijk een gigantisch probleem. Wij overleven dit nog wel, maar de jeugd heeft de toekomst. En daar hebben we deze Sterkeyerke voor gebouwd om uiteindelijk hun, behalve dus te enthousiasmeren voor het milieu, ook het stokje straks over te dragen. Dat zij gaan varen met die Sterkeyerke. Ik kan me voorstellen dat er een soort dure apparatuur op dit vlot zit. Heeft er een alarm op zitten? Jazeker, er zit een alarm op. Nadat in het voorjaar een van onze motoren gestolen is en wij door een aantal Oekraïners die hier in Leeuwarden of in Friesland onderdak hadden gevonden bij andere Sterkeyerkes, bleken in de beveiligingsapparatuur te zitten. En die hebben met hun fabriek in Polen, want daar staat die fabriek waar dat spul gemaakt wordt, contact gezocht. En hebben we complete bewakingsapparatuur aan boord gekregen. Dan moet je denken aan laserstralen. Je komt niet zomaar aan boord. Je moet door een laserstraal lopen. Dan gaat de alarm eraf. Er zitten camera's op. Het is verbonden met het politiebureau. Maar omdat het ding niet aan de walstroom lag, zijn we bang. En ik heb er geen verstand van, maar ik heb gehoord van mensen die er wel verstand van hebben. De accu's zijn waarschijnlijk leeg geraakt. En dan doet de alarm het ook niet meer. Nee, want het klinkt als een behoorlijk alarmsysteem. Wat voor apparatuur zit er verder op dat vlot? Oh jeetje, dan moet ik technisch gaan worden. Maar geloof maar, de marine is er jaloers op wat wij aan boord hebben. Als je dat zegt, dan kun je een beetje een beeld vormen van wat wij aan moderne en professionele apparatuur aan boord hebben van die Sterkeyerke. Ja, dus het zou net alleen nog misschien om het vlot gaan kennen, maar alleen nog al om de apparatuur wat op het vlot zit. Als het niet om, als er werkelijk gestolen is, als het niet is wat wij hopen natuurlijk dat het een oudjaarsstunt is. Als dat zo is, dan zijn we gelukkig. Maar als het werkelijk diefstal is, dan kan ik me niet voorstellen dat het om het staal gaat van die jerken. Want ik kan wel 22 ton wegen, maar daar ga je zo'n ding niet voor stelen. Dan zou het om de apparatuur te doen geweest zijn. En dan hebben we een groot probleem, ja. Ja, en je zegt het al, hoe groot schat hem die kon zijn zien dat het gewoon een naïers stunt is? Nou, ik ben positief ingesteld, dus ik hou het boven 50%. Ja. Maar dat is net een heel soort. Nee, vooruit hou ik het op 80. Ja. Ik kan me niet voorstellen dat je het ding steelt. Nee, dat is net te begrijpen. Dus we moeten gewoon hierop hopen. Ja. Als meesken, je zijn het al in werk, weer die jongen. Als meesken nou varen zullen, hoe kun je contact met je opnemen? Nou, graag even contact opnemen met een van de Sterkeyerke. Ik kan mijn telefoonnummer wel even noemen hoor. Dat is 06 53 367 471. Dat gaat al veel te snel, zo snel ik het niet noteren. Maar kijk even op onze website www.sterkeyerke.nl en Jerkes met Y. Ja, en je kent natuurlijk bij u terug en dan jouw wijd wel weer terug. Absoluut, prachtig. Ja, doch je me onjefte. Dat hebben we nog niet gedaan. We hebben overleg gehad van moeten we dit al aangifte van doen. Maar als 1 januari blijkt dat het geen oudjesstunt is, dan zullen we zeker aangifte doen. Ook de verzekeringspapieren hebben we al op nagekeken. Maar we wachten dus nog wel even die nieuwjaarsmorgen af, zeg maar. Maar dan wordt er absoluut aangifte gedaan. Ja, wachten we dat mooi signaal tegen tank. Wilfred de Jong van de Sterkeyerke.